Het stek is dicht van de morgen bij het Cambuurstadion. De laatste training voor de wedstrijd in de Graafschap is besletten. Trainer René Haken wil er geen mensen bij haar. Nou ja, je wilt nog wat accenten zetten richting de wedstrijd van morgen. En dan hoeft niet iedereen te weten wat je gaat doen. Er is nogal wat dat Haken oernij denken mat. Toch blikken als de dwarren van het laatste kwartier van de training hier beginnen. Onvierder Robert Schilder, die traint apart en is een twijfelgeval vanmorgen. Hij had last van een pees in zijn hamstring. Het gebeurde eigenlijk vlak voor de wedstrijd al laatst. Dus ja, dat is vervelend. Maar ik moet zeggen, ik had er eerst een erg slecht gevoel bij. Maar vandaag heb ik meer kunnen doen dan ik had verwacht. Dus ja, ik heb wel weer wat hoop richting morgenavond. Wat in elk geval ontbreekt in de Graafschap is verdediger Emmanuel Mbende. Hij kreeg een snijn in het eerste duel reed en is schorst. Cambuur ging naar vol in beroep dit jaar, maar de straf bloot steen. Ja, natuurlijk baal je daarvan. Want uiteindelijk denk ik dat de beelden uitwijzen dat dat niet op die manier bestraft hoeft te worden. Dus ja, we zijn daar zondag natuurlijk al mee gestraft voor 45 minuten. En ja, dan word je dus nu nog een keer bestraft. En dat voelt wel heel tegenstrijdig, moet ik zeggen. Hoe het Haken de afwijzigers van Mbende en mogelijk Schilder oplossen zal, wilde net zeggen. Dat zal morgen om een kwartier van Jochen duidelijk worden. Dan stopt de promotiereis van Cambuur bij de volgende halte op de Vijverberg in Doetinchem.